Thank you.
even soundchecken. Het gaat de goede kant op. Alvast hartelijk welkom. Zo, het extra volume hier op de hoofdtelefoons van Martin Hoekstra. Dat is een erg prettig. Goedenavond. Dag Martin. Zo, even een paar weekjes geen DBL gehad, maar dan gaan we dubbel en dwars inhalen, hè, de komende weken. We gaan met Leiden 7 wedstrijden spelen in 15 dagen. Dat geldt ook voor Den Bosch, een beetje NBA-schema. Beetje. Nou ja, vergeleken met Groningen is het natuurlijk nog een rustig schema, zullen we maar zeggen. Terwijl we hier de tip-off hebben, kijk ik even naar links, want ik heb op de laptop bal Basma Academie Limburg tegen New Heroes staan. Dat was na het eerste kwart 21-4 voor de Limburgers. Voor wie? Voor Limburg? Ja, het staat nu 23-7. 16 dus punten nog steeds. 25-7 bedoel ik. Er wordt net gescoord door Jari Brussen. En we zijn hier los. Ja, Landstede. In de eerste jaren van Zorg en Zekerheid Leiden, een soort angstgegner. Daar is Leiden wel een beetje overheen, maar de laatste wedstrijd in Zwolle werd behoorlijk verloren door Leiden. Herinner ik mij dat goed? Nee, dat was de 2 punten. 2 punten? Oh, nou, zo erg was het dan ook weer niet. Het voelde dan misschien extra erg. Misschien was dat het. Laat ik het daar maar mee recht praten. We hebben vorig jaar in de play-offs wel een keer dicht verloren daar. Dat was de laatste wedstrijd 7. Ja. En, daar kunnen de heren Jansen en Voren nog wel iets over zeggen. Ja. Ja, dat is waar. Dat was die beslissende wedstrijd. Schorsing van Edo Bakare, et cetera, et cetera. Dat is op het randje van de schotklok. Nog geen punten hier in een goed gevulde 5 mei al. Ja, zeker. Dankzij of ondanks de vakantie. Freddy. Ja, zo is. Nou, we moeten even de plek vinden waar ik het beste beeld kan zien. Leiden in ieder geval weer in de aanval. Vetti op de kop, paas hem inside. En de eerste score van de wedstrijd is erin voor Mohamed Karazi. Die staat weer in de startende 5. Dat was de vorige wedstrijd natuurlijk niet zo. Toen kwam hij net terug van een blessure. Het is wel een interessante wedstrijd voor de tweede plaats natuurlijk ook. Leiden moet natuurlijk winnen om de tweede plaats vast te houden. En Rotterdam, die zal dit ook met argus ogen volgen terwijl ze zelf staan te spelen. Want als Landstede deze wedstrijd verliest en Rotterdam wint van Den Helder, dan krijgen we een wisseling. Dan gaat Rotterdam naar de 4e plaats in de competitie. Wauw, oké. Die hebben van de laatste 9 wedstrijden hebben ze er 7 gewonnen. Ja, meneer Kanda met vlak voor de nationaal teambreak een gamewinner. Hè? Onder andere fantastische 3-punter, herinner ik me. Ja. Leuk spelertje. Groot talent. Ik denk dat hij volgend jaar gewoon weer bij Antwerpen speelt. Hij is eigenlijk ook alleen maar uitgeleend om minuten te maken. Ja. Dus Daalman met zijn een beetje aparte stijl van vrije worp, maar ze gaan er wel in. Dat is een goede speler in deze Nederlandse competitie. Ja. Voren van ver. Dat scheelde heel weinig. Ja, probeert zich misschien vroeg in de wedstrijd te schieten. Dat is ook wel een schutter op zich hoort te doen. Want zowel hij als Wordy de Jong kwamen er bij de 2 wedstrijden van Oranje totaal niet aan te pas. Nee, Wordy speelde heel weinig. Zat wel snel in fouten last. Of wel turnovers. Kwam eigenlijk niet los. Hij heeft 2 wedstrijden met 0 punten genoteerd. Dat is iets wat je niet vaak krijgt. Oh, hele mooie bal daar van Franco Haus. Dan hadden we in de eerste wedstrijd toen Leiden tegen Landstede speelde, had Leiden ontzettend veel moeite met Haus om die af te stoppen. Ik hoorde van een van de vaste volgers van Zwolle dat hij binnenkwam op 113 kilo, Franco Haus. En dat hij bewust flink is afgevallen. Dat er nu wat discussie is of dat misschien niet ietsjes te veel is geweest. Ja. Dat hij een beetje zijn power en zijn massa te veel kwijtgeraakt is. Ja, die discussie kom je waarschijnlijk nooit uit. Nee, daar heeft Zwolle toch al een handje van wat forsere Amerikanen. Ik kan me een paar jaar geleden nog die Joe Burton herinneren. Nou, die was voor mij 130 kilo. Om het maar ten huis te zeggen, 130 kilo schoon aan de haak. Nee, maar jouw naamgenoot Martin Ruijs inderdaad van Sportnet, hadden we het net over voor de show. Die zei dan inderdaad, weet ik veel over wie ging het dan, Will Perdue. Ja, 128 kilo aan een stevige haak. Oh ja, ja, dat was een stevige haak. Ja. Ja, de tijden van Sportnet. Het is een poosje geleden. De bal die... Van op Holland diepende van Sharon Dorsey Walker en Leiden gewoon op een 2-7 achterstand. Kijk dat het publiek wakker wordt.
U zag Mac van der Klauw, speaker van dienst. En hier is het de teruggekeerde Rudy de Jong. Jaartje Frankrijk. En weer terug waar hij hoort, Schilder. Ik weet of hij van achteren bijna of helemaal werd geblokt. Paasje inside, uitstekend. Ja. Vloeiende aanvallen zijn voorlopig van Landstede. Hij heeft ook nog geoefend, hè, Martin, in die periode dat er internationale landenwedstrijden waren. Ja, Leiden heeft tegen Willebroek gespeeld. Ik heb begrepen dat ze één wedstrijd met 2 punten verloren hebben. Ja. De internationals deden niet mee. Het was meer om de spelers die normaal niet spelen wat minuten te geven. Nou, er zou nog een tweede wedstrijd gespeeld zijn in België, maar daar weet ik niet van. Hele goede stuw van de Jong. En keihard afgedunkt op kleding verder in publiek helemaal bij de les. Ja, weer bij de ring gekomen. Hè? Ik heb al heel wat lay-upjes gezien door de Leidse defensie heen. Ik kan me voorstellen dat Ola er zo in gaat komen, maar hij zit nog niet op de wisselstoel. Ja, ik denk dat het probleem ook vooral ligt bij de forwards, dat ze niet goed verdedigen. Waardoor toch wat geschoven moet worden, wat helpgezaaid moet gespeeld moet worden. Ja, en dan krijg je dat soort vrije kansen. Dus eigenlijk wat Leiden niet zou moeten doen. Hier even in slow motion die actie met de assist van Captain Love op Clayton Verdi. Weer live terug. De Jong tegen Schaftenaar. Verdi. Ja, ik zou bijna flauw willen zeggen, als we big men willen zien die jumpshotjes missen, dan hebben we er wel genoeg bij ZZ Leiden. Val die ring aan, meneer Clayton Verdi, hoewel die dat schot wel in huis heeft, maar ik vind dat hij er te veel op leunt. Het heeft hem wel een beetje terug in de competitie gebracht, na een, wat mij betreft, wat minder zichtbare periode. Begonnen zijn schotjes wel te vallen. En over schotjes gesproken. Ja, als je dan wat kilootjes verliest, was dit house, Martin? Ja, dat was dan house. Word je ook wat mobieler en dan heb je dit soort dingen. Dus, oh, de Jong, ja, wel heel creatief opgelost, maar geen succes. We leiden een stop maken. Of gaat Zwolle pushen. Nou. Daalman, te makkelijk te herkennen aan het masker. Geen score van Dorsey Walker, dat was wel een open schot. Leiden natuurlijk in de counter-attack. Het is allemaal nog een beetje zoeken, alsof we inderdaad net aan de competitie zijn begonnen ofzo. Horns afgeroepen door Voren met dat duivelstekentje. Ja, nu gaat hij wel 1-1. Hele moeilijke bal, hele moeilijke bal. Dat is ook niet waar je op zit te wachten, vind ik. Ik vind, je moet gewoon een goede aanval spelen. Die bal moet naar binnen gepompt worden. En dan van de binnenkant weer naar buiten. Nu wordt er alleen maar gekeken naar schieten. Ja, time-out. Leiden in last voorlopig. Gedubbeld. Publiek niet in de wedstrijd. Spelers ook niet. En er zal wat recht gaan worden gezet. Dat is de bedoeling. Dat geeft mij even de gelegenheid om in de time-out even naar de andere kant te gaan. Jazeker. In Limburg is het 25-15. De Sanu Heroes is wel aan het bijkomen. Die staan in dit kwart met 7 punten voor. 27-17. Normaal als je kijkt wordt er weer gescoord. En dan hebben we nog Rotterdam. Die speelt tegen Den Helder Suns. Den Helder Suns speelt zonder Jude Paula. Die heeft een behoorlijk agressieve griepaanval. En die wordt ook in quarantaine gehouden, om het zo maar te zeggen. Rotterdam staat 14-2 voor. Dus het ziet er wel naar uit dat die de 8e overwinning gaan halen uit de 10 wedstrijden. Dus Rotterdam doet goede zaken. Dus. Nou, de time-out is weer voorbij. Eens kijken of Leiden nu uit een spreekwoordelijke andere vaartje gaat tappen. Dat zou wel even mogen. Even het juiste scherm voor Martin zijn neus te zetten en ook de mijne. Ja, daar lag even kijken. Pardon. Daar zijn we. De replays liepen nog excuses. Oh. Zo, live bij de game met Verdi.
Paasje goed gedaan. Ja, zo wil je uit een time-out komen. Dat is een play uit de time-out. Nou, geen idee, maar het was in ieder geval mooi gedaan van Love. Goede paas op Kerazi. Die nog even wat trapezewerk kan laten zien. Oh, Daalman weer inside. Heel makkelijk. Ja. Zeer slecht verdedigd van Leidse kant. Oh. We mogen ook kritisch zijn, dan mogen we ook zeggen dat het slecht is. Leiden thuis nog niet verloren, Martin, meen ik, deze competitie. Dat lijkt mij lopen. Ja. Ja. John van Damme geeft dat aan. De broer van. Of is Ronald de broer van? Dat kan natuurlijk ook. Twee basketbaldieren. Ja, ja. Ze waren ook samen naar de Olympische Spelen. Oh, in Sochi? Of in, ja. Hoe heet het daar? Pyeongchang? Pyeongchang. Hoe heet het? Ronald van Damme die moest commentaar geven en John ging mee. En die heeft wat ijshockey gezien. 3 wedstrijden over skiën. Oh, leuk. Curling, dat vond hij ook heel interessant. Het ijshockeytoernooi natuurlijk met Duitsland in de finale en Rusland weer eens een keer winnend was natuurlijk sensationeel. Schaftenaar voor 3. Ja, dat is wat een schaftenaar doet. In ieder geval Roeland doet dat en Olaf kan het ook. Ola is er inderdaad ingekomen. Eens kijken wat hij gaat doen. Die gaat gewoon voor zijn eigen actie. Draait dan naar een andere man toe, maar hij gaat er wel gewoon terug. Ja, frommelt hem er dan in eigenlijk, hè? Een vreemde actie. Het had er voor mij ook lopen kunnen zijn. Ja, rook het wel een beetje naar. Maar goed, Leiden in ieder geval in de dubbele cijfers. Ja. Maar ja, hoe dan ook. Martin wel dus uitvloog onder andere van Rotterdam. Wat Leiden eigenlijk nooit gebeurt. Maar thuis nog niet verloren, meen ik. Want Van den Bosch gewonnen 2 keer thuis. Van Groningen gewonnen thuis. Van Zwolle een keertje thuis gewonnen. Maar ook van Zwolle uitverloren. Van Donar uitverloren. Van den Bosch uitverloren. Ja, klopt. Nee, Leiden is thuis nog ongeslagen. En de moeilijkste wedstrijd thuis was die wedstrijd tegen New Heroes Den Bosch. Dat ze wel wat heroics van Carrington Love moesten hebben in het laatste kwart. Ja, die heerlijke wedstrijd met al die shotmaking van beide kanten. Ja, mooie 3-punters, mooie afstandsschoten. Ja, heerlijke wedstrijd was dat. Daarom dachten we laatst tegen Den Bosch, het zal wel weer spannend worden. Maar toen won Leiden redelijk overtuigend. Ja. Eens kijken hoe dat dinsdag gaat voor de beker. Dat wordt, komen we straks nog wel even op terug. Heel ander verhaal. Leiden eerst thuis. Aanstaande dinsdag dus een tweeluik om de finale te gaan halen van de NBB-beker. Klopt. En dat snap ik ook nooit. Hè. Er staat iemand op te posten en dan komt iedereen daar naartoe lopen ook. Is dat een schot wat Kerazi moet nemen? Niet uitgebokst. Ja, 2 honden vochten daar om een been. Een Zwolle gaat ermee heen. Eens kijken hoe Leiden er wat lijn in kan krijgen. Laten we eens met de verdediging beginnen. Nou, dit helpt dan in ieder geval. Dan wil Love wel meteen het tempo maken. Maar wat daar door van Oostrom goed. Oh, nou gaat het toch nog langs. Oeh, iets te ver denk ik voor Ola. Beetje te gretig. Ja, maar hij heeft wel range. Vrije worpen zijn doorgaans wel goed. Ja. Hij heeft ook een 3-punter in huis. Ik weet alleen niet of je dit schot dan meteen al had moeten nemen. Maar goed. Het was wat vroeg in de aanval, maar oké. Okay. Ja, en Den Bosch is aardig aan het bijkrabbelen inmiddels. Het staat daar 1,5 minuut voor rust, staat het 30-25. Dus van die 21-1 wat het op een gegeven moment geweest is, niet veel meer over. Zou ik een beetje te gek zijn Hele verre bal. Kantje van de schotklok. Klopt, je hoorde hem nog gaan zelfs, de schotklok. Ja, de bal was op tijd los, maar totdat er dan weer balbezit is, loopt die schotklok eerst nog even verder af. Vandaar dat het kan gebeuren dat de buzzer afgaat en het spel toch gewoon door mag gaan. Dat betekent dan dat de buzzer afgaat op het moment dat er even niemand balbezit heeft. Deze ballen mogen er wel in. Dat zie ik Ola weinig doen. Finishen met contact is hij niet goed in. Maar hij is wel goed in het verdienen van die vrije worpen. En dan 2 malen in ieder geval eruit te halen. Ja, het is net niet het rendement. Het maximale. Hè. Dat is natuurlijk een end-one. Goed, hij pakt wel die bal daar. En staat wel op de goede positie. Dus dat moet er natuurlijk ook wat van kunnen zeggen. Geheel mee eens. Wij kijken even naar de punten. Ja, dan zien we er al 8 bij Daalman. Stilletjes, zou ik bijna zeggen. En 6 bij House.
En inmiddels 3 voor Ola en 4 punten zijn er voor Kirazi. Keurige techniek. Voeten een beetje dicht bij elkaar, maar de beweging met het bovenlichaam ziet er keurig uit voor de Roemeense international. Hij had nog een paar puntjes, hè, afgelopen window. Hij heeft 2 wedstrijdjes meegedaan, allebei zo'n minuutje of 10, 12. En hij had in beide wedstrijden had hij gewoon een score. 2 punten, 2 keer 2, dus 4 meer dan Wurt de Jong in de window. Inderdaad. Weer een simpel uitgespeeld hoor. Een hele moeilijke bal was het van Love, die wel bij de ring kwam, maar eigenlijk geen controle meer had. En 10 punten verschil, het kwart is bijna afgelopen. 22 tegen, een beetje te veel. 12 voor, een beetje te weinig. En dit Zwolle, ook met Taalman die weer mee kan draaien, een tijdje eruit geweest. House ook niet altijd fit geweest. Deze Gregory hebben we dan nog. Ja, het is gewoon een leuk ploegje. Schaftenaar ook weer. Er zijn een aantal momenten geweest, Schilder, dat ze blessures hebben gehad. Ze zijn nu redelijk compleet, hè, Zwolle. Toch gevaarlijk. Schaftenaar die lag er in februari bijna iedere wedstrijd uit. Hij heeft in die 3 luik die ze hadden tegen Donau ook geen keer meegedaan. Dan verliezen ze natuurlijk ook vrij ruim. Te laat. Ik weet niet zeker of onze vriend Love doorhad dat het nog 2,5 seconden was. Hoe dan ook. Ja, dat is schamel eerste kwart. Dat vind ik dan slecht gecoacht in het veld. In Weert is het rust. Er staat de bal nog steeds voor. 33-29. En we kijken nog even naar Rotterdam. Rotterdam staat 19-9 voor. We gaan de muziek ervoor aanhoren. Zo, we gaan het tweede kwart beginnen. Ik zie dat Floris Versteeg binnen de lijn is gekomen bij Leiden. Voor de rest zie ik geen wisselingen van de wacht. Beetje lage scores van normaal gesproken de kleine mensen. Die bij Leiden al veel scoren. De meeste scores komen eigenlijk nu van de langere mensen. Zoals deze Ola. Die dus op 4 punten staat. Die fammelbal en de 2-2 vrije worpen. Inderdaad, Kerazi ook 4, Martin zei het al. Vetti had voor mij ook nog een score, toch? Ja, even dubbel. Moet ik even schakelen. Vetti, ja, 2 punten. Ja. Al vroeg in de wedstrijd. Klopt. Birdie 2 dunk. En was een dunk. Ja. Love en voor nog Blanco. Ja, correct. 2 vrije worpjes voor Leiden tot nu toe. Dat waren die van Ola. Stegen doet wat hij doet. En dat doet hij keurig netjes. En dat is een 3-punter. Zo wel een beetje het handelsmerk van Versteeg. Toch netjes. En dan toch meteen de maker. Ja, dan tegen zo'n fout oplopen. Dat is dan meteen weer jammer. Maar goed, het is voorlopig wel alleen maar een zijkant.
Hoe kwam dat dan tot stand? Hier een screen gezet voor Love en dan naar buiten gestapt. Ja, House en, die ging helpen op Ola voor een dubbelteaming als de bal naar binnen zou gaan. En daardoor was zijn man gewoon vrij goed opgespot van voorversteeg. Kunnen we natuurlijk zeggen. Ja. Schilder, kick-out naar House. Kan die dat ook? Dat kan die ook, zou meneer Smeets zeggen. En 10 puntjes weer. Ja, efficiënt aanvallend basketbal van Zwolle, zoals we op zich ook wel van hen gewend zijn. Er werd ook gezegd vanaf de tribune is weliswaar van misschien ontbeert dit Zwolle een beetje een emotionele leider. Iemand die echt zichtbaar is, die zijn mond open doet. Maar het zijn wel een hele hoop leuke spelers. En deze bal valt niet van Gregory. Nee, Leiden is ook een beetje traag in de omschakeling. Oh, mooie actie wel van voren, maar ook moeilijk. Mag dan niet helemaal. Nou, had zich al vastgelopen en toen alsnog de fout, maar het zal heus wel een fout zijn geweest. Nou, dus uit die fumble krijgt hij die bal. En in plaats van dat je volle bank naar voren gaat hij eerst inhouden om te kijken of er mensen meekomen. Je kan beter gewoon zelf het tempo maken en kijken of er mensen met je meekomen. Het is misschien wat handiger. In ieder geval 2 vrijworpen. Voorn staat ook op het scorebord nu. En ondertussen zeggen wij servus tegen onze kijkers uit Oostenrijk die zich hebben gemeld in de chat. Misschien de mensen die gewoon lekker op wintersport zijn. Toch even Leiden mee pakken en gelijk hebben jullie. Ik heb het idee dat onze vaste speaker van dienst hier in de hal ook met wintersport is. Misschien kijkt hij ook wel, Martin. Als dat zo is, hoop ik dat je een mooie tijd hebt in de sneeuw. In Leiden lag vanmorgen alleen maar een beetje poedersuiker op de straten. En een schotje van Zwolle dat misgaat. Leiden knokt zich terug. Enkele cijfers, die achterstand. En dan heeft de Jong Snow de plannen. En hoe? Slangenmens. Dat soort acties zie je hem dus niet maken met het Nederlands team. Terwijl hij dat juist kan. Ik denk dat... Zijn spel niet meer geschikt is voor de manier waarop Van Helften wil spelen. Dat is toch wat meer gecontroleerd. Altijd eerst die bal naar binnen. Dat snap ik ook wel. Alleen je krijgt dan nooit echt ruimte om een drive te pakken. Waar bijvoorbeeld een Wurtje de Jong en ook wel een Voorn en Kloof ook wel goed in zijn. Omdat er altijd iemand op die post ook nog staat. Vaak ook nog op de high post. Ja, dan gooi je toch wat deuren dicht, zullen we maar zeggen. Ja. Je moet mooi naar de ring gegaan. Weer Zwolle. Helemaal geen makkelijke bal. Maar weer een lay-up voor Landstede. Ja. En ik zal straks die cijfers wel eens willen zien. En ook het percentage van de 2 punters van Zwolle. Maar dat moet toch echt 60 plus zijn. Ja. Als het niet beter is. Martin die gaat meteen kijken. Ik heb hem nu uitgedaagd. Ja. Onze cijferkanon uit Oestgeest. Even kijken hoor. Oh ja, en ook uit Leiden eigenlijk hoor. Zwolle schiet 50%, dat had je goed, Arie. 50? Oh, ik had hem wat hoger. Oh, overall, Martin, of niet? Overall 47. Juist, oké. Nee, ik dacht dat 2 punten nog beter waren. Maar goed, 7 op 14. 2 punten is 50 en de 3 punten is 3-7. Dat is op zich ook weer niet schokkend. Maar kijk. Dit willen we toch wel graag zien van Love. 6 puntjes nog maar. Ja, het waren er. Wat was het maximum? 10, 12, zoiets, hè? Ja. Dat is dus zo'n beetje gehalveerd, die achterstand. Versteeg daar tegen House. Gaat dat, dat wordt lastig, maar er is geholpen door Vetti. Heel goed. Ja. 6 seconden nog. Lopen. Spin move, veel contact. Oh, is het een P? Oh, Van Bokhoven. Bezint eer gefluit. Of misschien... De Jong heeft er ook nog wat over te zeggen. En nog even over het Nederlands team, Martin. Je moet het ook doen met de mannen die je hebt als Oranje. En dan heb je ook nog wel een bepaald selectiebeleid. Waar toch op het algemeen vrij groot wordt geselecteerd. Met mannen als Oudendag en ook Jito Kok. En Van Helftre sprak ik nog. Die zei van we kiezen er nog steeds voor om de 3-punter weg te geven. Want dat is het laagste percentage schot. Ja, dat is op papier allemaal heel erg leuk. Maar Italië, meneer Della Valle, die dacht hartelijk bedankt meneer Van Helfteren. Ik knal de ene naar de andere bal erin. En ook Kroatië had op een gegeven moment een hele hoop Sakis. Die stegen wel boven zichzelf uit van afstand. Maar goed, ook dat had je kunnen weten. Het nekt je uiteindelijk toch nog steeds. En dan weet ik niet of een andere tactiek misschien minder goed is hoor. Of toch beter. Hele leuke actie van de jonge Krasi.
Ik weet niet of dat de bedoeling was, een time-out voor Zwolle. Nee, ik denk niet dat dat de bedoeling was. Ik denk dat de jongen eigenlijk zelf wilde gaan en dat Kerazi zich voor de rebound ging opstellen. Je ziet hier, de gaat wilde eigenlijk door. Ja, en dan is er geen ruimte en dan staat Kerazi wel mooi vrij. We gaan een soort even, behind the head assist. Ja, wij gaan even breken. Zo, we gaan weer verder. Zwolle time-out gehad. Ik zit te kijken dat er toch wel behoorlijk veel toeschouwers zijn. De tribunes achter de perstafels zijn ook uitgeschoven. Dat is al een tijd niet meer gebeurd. En ik zie ook die tribunes hier naast me toch redelijk voor vervolg zitten. Ook wel Zwolle fans. Adriaan van Bergen is natuurlijk niet te missen. Met en vergeet onze, daarachter. Vergeet onze vriend niet, Jaap Sollemans, de super supporter uit Zwolle. Hij zit beneden. Ja, hij mag hier geen trommel meenemen, hè? Nee, maar hij heeft een paar stembanden van staal, onze Jaap. En laat zich gewoon goed horen om zijn hammers, zoals hij ze nog steeds noemt, aan te moedigen. Kees Lubbers, hè, was dat. Kees Lubbers, de hammers. Ja. Toen ze ook tot grote hoogtes tegen Zwolle. Ja, ze hadden natuurlijk knabbel en babbel. Oh ja, Mitchell en Jones, dat waren twee hele goede Amerikanen. Mitchell en Jones, ja, dat gaat wat dagen. En die Rob Jones die is daarna nog bij Den Helder, heeft daarna nog bij Den Helder gespeeld. Mm-hmm. Dus de van de kampjes zaten natuurlijk ook al. Ja, en, inderdaad. Rijn van de Kamp en dan moet ik even schakelen. Wim van de Kamp. Juist. Een van die twee heeft nog bij Den Bosch gespeeld een jaartje. Ik denk dat het Rijn was, hè? Die was misschien nog net iets beter. Ook schot ontwikkeld, goede lengte die jongens. Emotionele aanwezige speler ook. Het was een plaag in de beginjaren van Zorg en Zekerheid Leiden. Ja, als toch op te boksen tegen Zwolle. Als ze toch die oude namen gaan noemen. Alexandre de Sa, point guard. Arno Bunnig, forward. Mohamed Kerazi aan de vrije worplijn. Met een behoorlijke boog. Maar niet heus dus. Weer erg vlak altijd die vrije worpen. Toch 3 weken gehad om ook daar misschien wat extra op te trainen. Kerazi dus niet bij het Nederlands team. Niet helemaal helder waarom dat eigenlijk is. Ja, Zweden gaat er in ieder geval wel in. Het verschil van maar 5 punten. Ja, Leiden heeft ook in ieder geval de aanval wat gevonden. Kijken wat ze verdedigend nu kunnen. Zwolle tot nu toe wat verder van de basket gehouden. Ik ben doorgeprobeerd door Torsi Walker, doorzien door Love. 4 seconden nog, ja, weer goed dicht gehouden. Dit wordt dan wel een open schot, maar wel onder tijdsdruk. Ja, dan loopt hij helemaal vrij, Vaddy. Harde play. Dat lijkt mij een alsjeblieft een fout. Hard neergehaald. Hard neergehaald, publiek maakt daar ook bezwaar tegen. En het is geen opzettelijke fout, Martin. Verbaast jou dat? Een sportieve fout, moet ik natuurlijk zeggen. Ik vond het ook wel een vrij harde fout. Maar ja, goed. Scheidsrechter beslist. Je geeft dan 2 maal. Moet Vetti ze er maar gewoon in gooien. Dat liet hij dus na in Zwolle. Toen Leiden op gelijke stand stond. Of 1 bedachter. Toen miste hij ze alle 2. Waardoor Leiden uiteindelijk toch die wedstrijd verloor. Nu mist hij er ook 1. Ik ga zeggen dat de 2e er gewoon in gaat. Daar moeten we er moeilijk over doen. Die gaat er ook in. Het scheelde wel. Het scheelde niet veel, moet ik zeggen. 4 punten verschil. Ja, het publiek durft iets meer aan te moedigen. Het houdt nog niet helemaal over. Maar dan de DJ even een goede sample erin. Daalman in de post, gedubbeld. Dan moet er iemand vrijstaan. Dan komt de bal weer bij Houtschilder met het linkerpootje.
toch weer in de problemen met de schotklok. Was nog 3 seconden Landstede. Dus dat doet Leiden wel goed. Kijken wat ze nu zelf doen. Ja, Lof die nog niet zo aanwezig is als die... Ik zag die bal er zomaar in gaan. Lof die nog niet zo dominant is als eerste deel van het seizoen. Oeh, drukte opgezocht door Walker. En veel contact, niet kunnen finishen. Leiden clean verdedigd en voor een... naïeve paas. Die bal moet je via de kop spelen, dan kan die maar mooi naar binnen pasen. Het is gewoon een turnover waiting to happen en een score aan de andere kant van Sharon Dorsen Walker. Goed gedaan van Landstede, goed verdedigd ook. Niet goed nagedacht door Leiden. Langzame aanval nu van Leiden. Ze zijn al bijna 10 seconden voorbij voor ze een beetje in hun play komen met Kerazi. De 1 tegen 1 of de Jong die aan het oppozen is tegen Schilder en dan de bal kwijt speelt. Ja, het is nog, blijft nog even zoeken. Leiden kwam wel terug van die ongeveer min 10 tot een stuk of min 6. Min 4 zelfs. En nu is het weer min 6. Niks aan de hand. Maar om gewoon goed mee te doen voor de tweede plaats moet je in principe dit soort thuiswedstrijden toch wel winnen. Want zo'n daverend seizoen heeft Zwolle bijvoorbeeld ook weer niet tot nu toe. Martin vertelde dat al. Ze zouden zelfs onder Rotterdam kunnen zakken als ze vandaag zouden verliezen van Leiden. Ja, maar het is natuurlijk wel zo dat Rotterdam dan gewoon 2 punten meer heeft en een wedstrijd meer gespeeld. Dus... Wat dat betreft is het nog steeds in de onderling. Deze score wordt toegekend. Waarmee ik niet wil zeggen dat het onterecht was. En dan gaat het slangenmens weer. Ik denk dat het een terechte call is. Ja, ja. Heerlijke actie van de Jong. Ja, dat zijn nog wel die momenten waar je wat kan en moet forceren. En daar heeft Leiden natuurlijk absoluut spelers voor. En dit is de tweede time-out van Zwolle. En dan zal Leiden waarschijnlijk zijn tweede time-out vlak voor rust wel opmaken. Normaal gesproken om nog een laatste situatie door te nemen. Ik ga weer even een rondje langs de velden maken. In Weert is men net begonnen met de tweede helft. Daar staat er nog steeds 33-29. En we hebben natuurlijk de wedstrijd van Rotterdam. Die spelen tegen Den Helder Suns. Daar staat het nu halverwege het tweede kwart 37-24. En gisteren hebben we natuurlijk Apollo Amsterdam tegen Donar gehad. Op zich vanuit Amsterdams oogpunt een hele leuke wedstrijd. Apollo speelde ook goed aan. Royer was tegen zijn oude club. Lekker on fire, om het zo maar te zeggen. Akil Eduardo deed ook hele goede dingen. En Donar had het echt gewoon lastig en won uiteindelijk met 6 punten. Ja, er waren wat. Bijvoorbeeld bij Rus was 2 punten verschil. Apollo heeft nog voorgestaan. Hij kwam al door 2 driepunters van Aaron Royer in de slotfase terug tot 81-85. Ja, dat was toch even binnenknijpen. Een timeoutje was nodig voor Braal. Een hoekje van Pazelits moest het uiteindelijk beslissen. En hier Leiden gaan we verder met Wurtje de Jong aan de vrije voorplein. Weinig tijd genomen voor die bonus. En dus zou je kunnen zeggen mis. Ja, mooi impuls natuurlijk ook voor Apollo en Martin. Hè? De terugkeer van Aaron Royer in Amsterdam. Ja. Het was jammer dat Berend Wijs er niet bij was. Heeft een bedrijf waar hij met zijn vader werkt en die zit op Java omdat ze daarvoor voor overleg moesten zijn. Dat was ook bekend van tevoren. Haakworpje van wie anders dan de pachter. En met het rechterhandje kan hij het ook, Martin. Ja. Dat wist jij niet, hè? Jij schreef op de site linkshandige hoekjes. Ja, de pachter die denkt, ik zal die Hoekstra eens eventjes wat laten zien. Nou ja, dat was ook een linkshandige. Uiteindelijk de rebound gooit hij er met rechts in natuurlijk, dat is logisch. Dat was Ralf, de man die altijd bikkelt en buffelt, opgeleid in Amsterdam. Daar gaat Vervors. Dan met nummer 5. Moest wel schieten, waren nog 3 seconden opgeraapt. Uiteindelijk door Vervors en Kerazi. Ja, ik zou toch liever iets van inside willen, maar er is geen tijd meer. 4 seconden nog, wie heeft dat door? Nou, dan heeft men dat dus. Zo. Nou, goed. Vond je dat een P, Martin? Of wat, Ja. Ja, dat vond ik wel een fout. Eigenlijk was bij het oppost van Kerazi kan je natuurlijk 2 dingen doen. Of Kerazi gaf de pachter een beuk. Al vond ik dat de pachter het ook wel heel duidelijk liet blijken. En zou je ook kunnen zeggen dat de pachter flopping aan het toepassen was. Ja goed, uiteindelijk is het niks geworden en heeft gewoon Landstede de bal op de baseline. Ja, Voorn komt erin om de jongen af te lossen.
Kijken of we iemand in de dubbele cijfers hebben. Jazeker. House met 11 en Dalman met 10. Hoogste bij Leiden. 7 punten voor Kirazi. Oh, mooie verdedigende rebound van diezelfde aanvoerder van Zorg en Zekerheid Leiden. 3 minuutjes nog. Oh, wat een versnelling van Love, zeg. Oh, jongen. Prachtige actie. Maar wel mis. It was a million dollar move and a 2-cent shot, zou Jalen Rose zeggen. Als u van podcasts houdt, mensen, zoek even op Jalen en Jacoby. Jacoby met een Y op het eind. Leuke podcast over Amerikaanse basketbal met de man van Michigan, Jalen Rose, van de Fab 5. Fab 4, hè. Oh, ja, wie telt er niet mee dan? Net zoals de Beatles. Ja, de vijfde die de NBA niet gehaald heeft. Ja, ja, we hadden Webber hadden we natuurlijk, Rose. En Howard. Oh, Juwan Howard, ja, potverdikkeme. Ja. Hmm. Ik geloof dat de point guard het nooit gehaald heeft of zo. Het is de eerste keer dat in een college team de basis 5 bestond uit de eerstejaars. Terwijl hier het balletje erin gaat van jouw vriend, ja, Ralf de Pachter. 2-2 van Ralf. Ja, zo is het toch alweer 8 punten waar Leiden toch wel wat kans heeft laten liggen. Ook aan de vrije layup inderdaad van Love. Dribbelactie van voren. Okay. Dan is daar ruimte voor Love. Ja, ja. Oh ja, oké. Okay. Mooi gecreëerd door ZZ Leiden. Beide teams in de penalty. Oké, een aanvallende fout. Ik zat al te kijken of Leiden in de penalty zat, als ze deze fout zouden krijgen, dat er 2 maal verzonnen was. Maar goed, dit is balbezit van Leiden. De vlag staat ook bij Landstede, dus ik zou zeggen, ga ook even kijken wat er inside te halen valt. Nou. Voor de vrije worp in ieder geval, want dat is in feite nu bij iedere P het geval. Martin, ja, een NBA-schema's geef jij voor Leiden. Hoeveel wedstrijden in 15 dagen ook alweer? 7. Het zou wel eens de eerste keer in het geschiedenis van de franchise Zorg en Zekerheid kunnen zijn. We weten het misschien niet zeker, maar play-off-tijd buiten de playoffs. Ja, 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 ja. Maar het is nu inderdaad nu dan dinsdag tegen de New Heroes, donderdag uit bij Ares. En dan... Dus zaterdag weer thuis tegen Donar. Dan donderdag uit, of dinsdag uit bij de Mos. Donderdag thuis tegen Rotterdam. En dan op zaterdag weer uit bij Apollo. En dan is er een week rust, geloof ik. Almachtig. Dat je dat ook allemaal uit je hoofd weet. Ja. Ja, we zullen er allemaal bij zijn. En mensen zeker een hoop thuiswedstrijden ook. Lekker weer alles op de livestream. En Beker Kraker, de klassieker tegen de Mos. Terwijl er gewoon nog maar eerst een 3-punt erin gaat. Ja, van de Pachter. Die kan dat af en toe ook inderdaad. En, ik vind dat je als verdediger, als je goed scout, dat je dat als verdediger ook moet weten. Dat je er ook gewoon moet zijn. Ja, voor en dan na een aantal dribbles. Een hele mooie rol. Ja, dat kan Leiden wel even gebruiken. Met gelijke munten terugbetalen. En dan nu een stop maken. Oh, bijna stiel van Jesse Voren. Ja, en nu helemaal een stiel. Ja, daar is hij. Naar tempo, zoek naar een mogelijkheid en ja, dat gaat op zich uiteindelijk wel goed. Even resetten, de laatste minuut is ingegaan. Kan Leiden met een mooie eindsprinter de kleedkamer in. 9 seconden. Oh, hele, oh, waarom ga je niet zelf? Oké, ook toch goed doorgepaast. Oh, zonde. Het publiek slaakt een kreet van afschuw. En... reclame worden even gekeurd door Marijn Ververs. Ja, ik vond dat Ververs ook wel redelijk vrij stond. Maar ik dacht ook, Voorn heeft natuurlijk net ingegooid. Misschien even right the hot hand. Maar ja, dat pakt ook niet zodanig uit. Op zich geen schande. En op zich ook, ja, de schot kun je dan missen. Ja, precies. Maar... Ververs stond er ook goed voor, maar net wat je zegt, Martin. Ja, uiteindelijk, als je moet kiezen wie neemt zo'n schot, dan kies je toch in principe voor Jeff Sivoren. Ja. Wat ik wil over zeggen, de vlag stond dus. En sinds de vlag staat heb ik eigenlijk alleen een keer zo'n screentje gezien waar een fout gemaakt werd. Maar voor de rest zijn we niet inside gegaan.
Goed punt. Een time-out voor Leiden. Al een klein beetje voorspeld. En een mooie blokshot van Clayton Law. Pardon, Clayton Verdi natuurlijk. Oké. Ik zet de muziek weer aan. Terwijl iedereen weer het veld in loopt, kijk ik even naar links weer. Ik zie dat New Heroes Den Bosch inmiddels de voorsprong heeft gepakt met 39-42. Ongeveer halverwege het derde kwart. Pim de Vries is de topscorer aan Bossenkant. Hey. Met 11 punten. Dat is leuk nieuws. Ja, Leiden in balbezit. Er is een difference van de klok met ongeveer 3-4 seconden. Hopen dat ze wel op de gewone shotklok kijken en niet op de 24 seconden klok. 3 seconden inderdaad voor een stepback. Wel een goede tijd uitgespeeld, weinig tijd overgelaten voor Zwolle. Pak Leiden zelfs nog de bal mee, dat niet. Toch valt het schot niet al te zeer. En mag je zeggen, Martin, dat Leiden niet mag mopperen met een min 5. Gezien de gemiste kansen en het moeizame aanvallende spel. En kun je misschien zeggen dat Leiden de verdediging ietsjes beter in orde heeft sinds het eerste kwart. Ja, Leiden heeft zich wel verbeterd, zeker verdedigend het eerste kwart. En natuurlijk ook wel eigenlijk wel aanvallend als je eerste kwart 12 punten scoort en nu 21. Maar ja, als je dan ziet wat voor ballen er gemist worden, dan denk je toch van dat had meer moeten zijn. Laat ik maar even kijken bij de rust van de andere wedstrijden. Bij bal New Heroes is 41-44 halverwege het derde kwart. En dan hebben we nog Rotterdam, daar is het rust. Die staan met 49-31 voor tegen Den Helder Suns. Wij gaan ook even pauzeren hier. We zien u straks graag weer terug.
Zo, DJ Hoekstra die heeft weer de remix eventjes op de microfoonkanalen gezet, Martin. Ja, we hebben hier ook keurig netjes van de Runner, zoals dat dan zo mooi heet, Stads gekregen, uitgeprint en wel. En ja, ik was wel eigenlijk benieuwd naar de schotpercentages. Valt daar wat uit qua verschil uit op te maken, Martin, of zit het misschien gewoon naast? Nou, Landstede schiet 5% beter, die schiet 14-31, Leiden 12-30. Dus dat scheelt niet zoveel. Het verschil is eigenlijk dat Landstede 4 driepunters heeft uit 9 pogingen. En Leiden 2 uit 10. Met 2 punten schiet Leiden zelfs nog beter dan Landstede. Dus ja, het zijn voornamelijk de driepunters die toch het verschil maken. In reboundend is Landstede iets sterker, maar dat kan natuurlijk ook zijn dat Leiden misschien iets meer mist. Dus daar kan je ook niet echt veel van zeggen. Qua turnovers doet Landstede het prima, die hebben er maar 6. En Leiden heeft de 4, maar Landstede had in de vorige wedstrijden toch wel vaak wel wat meer dan 6. Zeker, ik kan me wel wedstrijd herinneren hier thuis dat het door tegen de 20 was. Dus ja, het zal gewoon op de tweede helft aankomen wat het gaat worden. Ja. Ik zie ook geen foutenlast bij Leiden. Floris en Burg die 2 P's. Ja, bij Landstede, Olaf Schaftenaar 3. Sharon Dorsen, Walker, Nigel van Oostrum. En Jordan Gregory en Noah Daalman, allemaal 2 fouten. Dus Landstede zit wat zwaarder in de fouten. Maar ja. Echt last kan je het nog niet noemen. Nee.
misschien op basis van de stats of helemaal los daarvan, waar laat Leiden het liggen, Martin? Wat doen ze zelf te weinig of laten ze te veel toe? Of wat zijn de sterke punten die ze juist nog niet weten te benutten, die ze op zich wel hebben? Nou, ik mis toch nog wel een stukje snelheid in de wedstrijd. Ik denk dat Leiden, als ze kunnen rennen, zijn ze door geen enkele ploeg in Nederland bij te houden. Ook niet Groningen. Die hebben natuurlijk wel veel meer andere kwaliteiten. Als Leiden niet gaat rennen en het op een halfcourt game aan gaat laten komen, dan kan Leiden wel scoren eventueel. Maar Landstede krijgt dan ook gewoon kans om te scoren, omdat ze niet opgejaagd worden. Dus als Leiden tempo maakt, alleen maar tempo maakt, dan gaat Landstede zich op een gegeven moment als opgejaagd wild beschouwen. En dan kunnen er nog wel eens wat balletjes weggegooid worden. En als Leiden gewoon in een laag tempo blijft spelen, zal dat niet gaan gebeuren. Ja. Wie is een speler bij Leiden waarvan je denkt die kan en moet wat brengen in de tweede helft om deze achterstand om te draaien in een voorsprong? Nou ja, dat zijn toch wel eigenlijk de kleine mensen die natuurlijk de snelheid moeten kunnen maken. Dus Love, Voorn en De Jong, die moeten dat wel kunnen. En ik vind ook dat Clayton Vetti vandaag nog niet veel laat zien. Het is natuurlijk altijd lastig om tegen die oude ploeg te spelen, maar 3 punten, 1 reboundje, 2 assists, dat is natuurlijk te weinig. Je zou wat meer moeten gaan doen. Wat is daar lastig aan, Martin? Omdat er toch andere sentimenten mee spelen. Je hebt natuurlijk ook bij die ploeg gespeeld. Er spelen spelers met wie je getraind hebt dag in dag uit. Dat is lastig. Ik kan het ook wel naar mezelf terugtrekken. Toen ik bij Grasshopper speelde, vond ik het altijd moeilijk om bijvoorbeeld tegen Oesgeest te spelen. Omdat ik daar ooit gespeeld had en die jongens kende. Dat is toch anders voor je gevoel. Ja. Kijk, dit zijn profs, dus dan mag je wel verwachten dat ze dat kunnen uitschakelen. Ja. Maar ja, toch is het iets wat mee kan spelen. Ja. En wat ik bij Leiden een beetje mis, is eigenlijk de inbreng van Sergio de Randami. Die heeft 43 seconden gespeeld. Dan was hij voor de kerst, of voor de break, ook niet de meest denderende speler. Viel een beetje tegen. Ja. Maar ja, om nou 43 seconden te geven, dan is hij ook ingehaald door Ola en ingehaald door Floris Verstegen op de bank. Ja. En ik denk dat je de Randami echt wel kan gebruiken, maar misschien is hij ziek of heeft hij griep of zo. Ik bedoel, uiteindelijk zijn er meer mensen met griep. Ramse Spraakman heeft griep. Tjoerd de Paula heeft griep. Ja, zo zijn er nog wel meer mensen die verstek moeten laten gaan. Door dat virus, wat geloof ik al 11 weken rondtiert door Nederland. Ja, dat is een pittige geweest. Heeft mij zelfs aangetikt. Ik ben er alweer een tijdje overheen, gelukkig. Maar eigenlijk heb ik nooit koorts. Maar het is blijkbaar een nare, want ik was even van de leg. Ja, ik moest toen 2 of 3 wedstrijden in mijn eentje commentaar geven. Ja, nou, als ik geen commentaar kan en wil geven, dan ben ik erg ziek, hoor, Martin. Dat moet ik me er naartoe slepen, maar dat ging. Ik was er wel, maar ik had geen stem. Dus ben ik op jou precies teruggevallen. Gelukkig precies kon dat. En sindsdien zijn we onafscheidelijk. Ja. Mooi, hoe we even kijken. Ik heb nog 1 kwart te gaan dus in Limburg. 9 puntjes goed te maken door bal. Dat zal lastig worden. Ja, dat gaat niet meer gebeuren. Hoe is het met Pim de Vries? 16 punten zie ik. Nee, 13 punten. Cashew Sherwill heeft er 16. Oh, ik kijk bij de index. Pardon. Ja, de index heeft wel een goede index hoor. Maar Sherwill heeft ook een betere index. Ja. Dus Sherwill 16 punten, Pim de Vries 13, Stefan Wessels 12. Die heeft ook al 13 rebounds. Die produceert wel de ene na de andere dubbel. En bij bal heeft Matthew van Tongen 14 punten. Daan Roosemuller 9 en Roel van Overbeek 7. Die twee zijn ook topscorer met 5. Daar zou je wel andere namen verwachten eigenlijk. Dan gaan we nog even naar Rotterdam. Daar stonden dus 49-31 bij rust. En daar zijn de scores een beetje gemaakt door Trevor Setti 13 punten. Uh-huh. Koen Stolk 8. Ordane Kanda 10. Die heeft ook 8 rebounds. Uh-huh. 6 rebounds, sorry. En bij Den Helder Dion Halman 9 punten. Lavonte Doherty en Tom Koopman 7. Ja, dat is, daar is wel een beetje 49-31 is een groot verschil. Voor de mensen die nog even de Leidse stats niet helemaal paraat hebben. Uh-huh. Daar kan ik ook zeggen dat Mohamed Kerazi topscorer is bij Leiden met 7 punten. Uh-huh. Wilfried de Jong 6 en Jesse Vorn 5. En bij Landstede Baas van Frankenhuis 11, Noah Daalman 10 en Ralf de Pachter 9. Alright. Dus ik zie dat we ook meteen gaan beginnen, dus we gaan niet meer naar de muziek. We gaan maar meteen door met die tweede helft. Probeer ik ondertussen nog even onze schotklok te fatsoeneren, mensen. Geef me nog heel even, want er waren hier wat dingetjes.
Ik zie Landstede in de aanval. Kijk even over de reling heen. Daalman met de bal. Gregory komt om de screen heen. Pick and roll. Goed uitgepaast. Oh, dat had een schotje moeten zijn. Ja. Goede inside pass. Schulden stond wel vrij. Goede inside pass naar Daalman die twee punten aantekent. Nu moeten we even kijken wat er bij Leiden gebeurt. Het is niet echt zichtbaar. Wordt de Jong. Oh, die gaat naar de basket. Nou, er was ook niks. Nou, dat is niet echt een beste start van Leiden van de tweede helft, om het zo maar te zeggen. Soms kunnen we wel eens een understatement maken. Door die kijk naar de scheidsrechter of er geen aanvallende fout was van Sharon Dorsey Walker. De scheidsrechter helemaal niet verfloppen. En er wordt voor hem niet gefloten. De jongen in ieder geval met de bal. Is geen langs Schilder heen. Terwijl lang de bal vast. Probeert de baseline te pakken. Dat gaat hem niet worden. Wat gaan we nou krijgen? Ik weet niet. Er wordt wat gebaard. Voor een technische fout of zo van Arno van Bokhoven. Er zal wel iemand flopping bezig zijn. Misschien dat Worthy wel een waarschuwing kreeg daarvoor. In ieder geval Leiden weer een bal. Zit Worthy de Jong getergd. Maar die driepunter gaat er ook niet in. Het is weer schieten van buiten. Het is niet te veel naar binnen gaan. Stiel, ja, geef hem even mee. Zorg dat ik even meeleef. Dat lijkt helemaal nergens op. Hij wilde een P, maar het was ook bijna lopen. Of helemaal lopen van Kirazi, die veel te veel alleen wilde. Kan Huis dan profiteren. Een mooie spin move en een mooie bal, inderdaad. Ja, dat zie je dus bij het trage spel van Leiden. Zie je dit dus gewoon niet. Van die goede acties, snelle 1 tegen 1 acties. Een beetje forceerde acties allemaal. Petty komt natuurlijk ook nog niet aan te pas. Kijk, en dan zijn we weer op de kop bij Kirazi beland. Ja, dan hebben we eigenlijk niks gedaan. Nou, Love dan vrije drie punten erin. In ieder geval, die drie punten maakten toch 6 punten verschil. Dus op zich is er nog niet veel veranderd ten opzichte van de rust. Dus dat valt dan mee. Jordan Gregory, ja, goede paas. Wat staat die man op de weak side daar te doen dan? In ieder geval niet help side te spelen. Nee. Pick and roll, hoge pick and roll. Dan moet die man onder het bord moeten naar voren stappen en voor de ring spelen. Dus misschien niet dat je dan de lay-up tegenhoudt, maar je kan in ieder geval wel kijken van misschien zit er een foutje in. Naar de buiten. Dat valt niet, de rebound is voor Landstede. Zo mensen, even de schotklok iets mooier. Ja, onsportieve fout. Leiden komt niet goed uit de kleedkamer. Staat achter. 8 punten. Nou, ik vond dat ik in de eerste helft toch een zwaardere onsportieve fout had gezien. Wij kregen een vraagje over bepaalde vertekening of bepaalde tekst in beeld van de livestream. Ja, ik zeg dan altijd, we houden de chat in de gaten. Ik zie daar geen technische probleempjes in binnenkomen en we hebben ook een buitenlijn waarop de stream altijd meedraait en die ziet er prima uit. Dus wellicht is het iets met de plaatselijke instellingen van de stream. Maar altijd fijn als mensen even bij ons checken als er een vraagje is over de kwaliteit van de verbinding of de beelden. Nou, één vrije worpje erin. Landstede de bal bezit. Kan u het gat boven de 10 punten zien te krijgen? Dat heeft Leiden wel aan zichzelf te danken. Landstede speelt het goed, maakt goed gebruik van de fouten van Leiden hoor. Dat spelen ze prima. Leiden speelt slecht op de pick and roll. Nou. En we krijgen er even de melding van onze vriend Jan Weber dat Donar er al 38 wedstrijden op heeft zitten dit seizoen. Ja. En dat zou zomaar kunnen met die voorronde voor de Champions League. Ja, en pools van de Europe Cup. Dat waren al 18 wedstrijden. Supercup. Tik lekker aan.
En dat is inderdaad de late call, maar terechte call van die persoonlijke fout. Geconstateerd door scheidsrechter Van Dam. Nummer 4 volgens mij. Nee, die hebben we niet. Dan was het nummer 5. Ja, derde de P van Dorsey Walker. Die stand ook niet. Nu wel. Stream loopt ook achter, hè Martin? Ja, dat is waar. Kerasi van de Vrije Hoorplein. We hadden het even over of de goede stand in beeld is. Maar wij hebben inderdaad twee teams met scouts en dan ook nog een scorebord. Dus goed om dat allemaal even synchroon te houden. Tweede bal. Veel en veel en veel te kort. Goed. Er is al veel over gezegd. Ja, precies. Dat soort dingen kan je gewoon trainen. Ja, blijkbaar niet, Martin. Nee. Helaas dat ik dat moet zeggen. Maar of het lukt niet, of het gebeurt niet. Of er wordt aan gewerkt op een manier die nog niet helemaal resultaat oplevert. Misschien zouden ze voor die Chip Engeland dus een keer moeten halen. Die op de HBW altijd met zijn handschoentjes op de bank zat en dan erin kwam. En de ene na de andere drie punten losschoot. Ja goed, hij is shotcoach bij NBA teams. Dus dat is natuurlijk onzin dat hij hierheen kan komen. Maar goed. Bij de Spurs hè, zit hij. Ja, hij wordt onder andere... mooie drive naar de ring. En een mooie pump. En uitstekend afgemaakt van Daalman. Ja, er wordt onder andere gezegd dat bijvoorbeeld een Kawhi Leonard, die eigenlijk helemaal geen schot had, een solide schutter is geworden, helemaal is bijgeschaafd door inderdaad de Chip Engeland. Een blanke schutter. Ik meen dat hij bij Duke vandaan kwam, die man. Dat weet ik alleen niet zeker. Maar hij speelde bij de World Basketball League All-Stars, de Levi's WBL All-Stars. Ja, niet langer dan 1,95 meter. Ik geloof dat één of twee van die mannen ook wel een contractje in Nederland hebben verdiend. Ja, voor mij zat Bud Greer erbij. Dan speelde hij bij Marathon Oil. En Brian Pollard, die werd toen door de Bos gehaald. Dat was zo'n kale, donkere gast. Dat was een stevige, die was net zo lang als die breed was. Ja, zo ongeveer wel, ja. Ik denk dat ik hem bedoel, Martin. Dat klopt. En ik weet ook nog, ze speelden in met hun eigen ballen. En dat waren basketballen met een wereldbol erop. Nou, ik had nog nooit zo'n mooie bal gezien. En je hebt hem ook niet meegepikt. Nee, daar was ik veel te braaf voor. Okay. Dat durfde ik absoluut niet. Yes. Maar dat waren wel collectors items, ja. Even links kijken. Bal New Heroes, dat is natuurlijk nu helemaal beslist. 55-75. En nog 4 minuten 47 te gaan. Dus die 21-1 is wel aardig weggepoetst. Ik zou onze grote vriend uit Noordwijkerhout, Jacob Bersma, willen uitdagen om eens misschien moeilijk terug te halen, maar... het is een grote turnaround van plus 20 naar min 20. En ik ben wel benieuwd hoe vaak dat is voorgekomen. Maar ook wel beginnen met zo'n groot verschil en eindigen met een heel groot verschil, maar dan de andere kant op. Gebeurt denk ik niet zo heel erg vaak. Een wedstrijd met zulke verschillende gezichten. En misschien zou Jacob wel kunnen uitzoeken hoe dat zit met 4 punten in het eerste kwart van Den Bosch. Of dat een all-time low is. Dus. Misschien moet hij wel terug naar de tijd van Sperry, Remington en dergelijke. Ja, misschien scoorden ze toen aan de lopende band. Dat zou natuurlijk ook nog zomaar kunnen. Maar in ieder geval een heel tijdje geleden. De vader van Mart Smeets werkte bij Remington. En bracht die sponsor ook aan bij Den Bosch destijds. Yes. Toen de familie Smeets... in Amsterdam woonde. Nou, ik ben niet echt content over het spel van Leiden in ieder geval. Het is veel Wild West, veel driepunten schieten. Er zit totaal geen lijn in. Die break heeft Leiden blijkbaar geen goed gedaan. In februari wonnen ze alles en maart. Hoe is de start, zullen we maar zeggen. We gaan maar weer even naar de muziek dan.
Nou, daar gaan we weer. Altijd mooi als er vanuit het Haagse ook wordt gekeken door onze vriend Aart Dekker. Ja, we dwalen af, vraagt Aart. Komt dat vanwege het niveau van de wedstrijd? Kan misschien een kausaal verband ertussen zitten. Maar aan de andere kant, deze wedstrijd gaat wel ergens om. Dus laten wij ons gewoon weer eens even focussen. Daar heeft Aart misschien dan wel weer gelijk in. Op Daalman, die de eerste mist. En opmerkelijke techniek inderdaad. Maar ja, 1 op 2. Ik zie dat Randami ook binnen de lijn is gekomen. Alright. Dus, en meteen loslaat en helaas doet wat hij het hele seizoen heel doet. De traditie van het team volgt door ook de drie punten mis te schieten. Ja, 10 puntjes verschil leiden, dus dat zijn we niet gewend. Moeite om ook scorend los te komen. Dus even op ons andere scherm de actuele punten erbij pakken. Wat heeft De Jong bijvoorbeeld? De Jong zit nog in de malaise van het Nederlands team. 6 punten. Kan natuurlijk ontvlammen en in ieder geval een goede stop daar onder de ring. Maar uiteindelijk toch de rebound en hij stapt in de drie punten. Te veel momentum en ola. Die pakt er wel heel makkelijk over iemand heen. Nou, Leiden maar eens even wat tempo maken. Ja, dan ola, hendelfje naar de hoek. Daar is het druk. Daar dan opgepost. Ik word bewogen door de Randami. Nou, dan komt de bal toch even ola. 7 seconden. Loopt zich vast. En dan is het gewoon een sprongbal. Ja, draait zich daar vast. Ja, we hadden ook naar die linkerhoek moeten gaan meteen. Nu draait hij nog eens een keer terug naar waar de verdediger al staat. En dan krijg je een sprongbalsituatie met de bal kwijt. Nou ja, daar heb je een vierde kortbal uit. Nou ja. Maar daar zitten we natuurlijk niet op te wachten. Ik bedoel, Leiden moet gewoon veel slimmer spelen. Ik vind dat ze niet slim spelen. Niemand nog in de dubbele cijfers bij Zorg en Zekerheid Leiden. Met 2 man en eentje bijna. Bij Zwolle wel. Dat bijna 3 seconden of helemaal. Of gewoon een P. Dat laatste lijkt het. Ja, versloten. Scheidsrechter versloten. Dat is 3 seconden. Dat leek mij toch ook. Dan weet ik nooit hoe die regel is, Martin. Als je met echt een aanvallende actie bezig bent, mag je dan daar zo lang over doen? Mag je bijvoorbeeld 3 seconden? Of is gewoon 3 seconden, 3 seconden? Maakt niet uit wat je doet in die bucket. Nou, als je aan de weekside staat en je doet niet mee met het spel in de aanval of zo, dan mag je best wel met de voet erin staan of zo. Maar als je daardoor een positie kan verbeteren door die 3 seconden, dan moet het afgefloten worden. En als je die bucket ingaat en je gaat 6 pump-face maken en 3 rockersteps, en je hebt die bal nog niet losgelaten, dan is het echt wel 3 seconden. Dat was dit er wel een schoolvoorbeeld van. Nou ja, Daalman heeft dat blijkbaar ook begrepen. Die gooit de eerste vrijworp mis. Die is wat vrijworpjes aan het missen, terwijl hij toch zo goed begon aan de wedstrijd. Ja, valt naar voren. Hij steekt die bal ook heel ver voor zijn lichaam vandaan. Ik heb geen idee waarom hij dat zo doet. Misschien wat last van dat masker. Laten we het daar nog een klein beetje op houden. Ik zit hier met de highlight machine voor mijn neus en die druk ik dan in bij een highlight. Maar de highlight machine die staat bijna in de slaapstand. Weinig nog gezien na de rust. Misschien dit schotje. Ja, dat is dan een lowlight. En dan is dat wel een bal voor Leiden of toch niet. Het was buiten ons beeld. Het is eventjes armoe. Leiden al met 5 teamfouten. Zwolle pas met 1. Ja, dat is ook niet zo gek als je niet naar binnen gaat. Als je alleen maar van buiten gaat staan schieten. Ik bedoel, er is geen enkele drive, geen enkele actie richting de ring. Dan is de kans dat er een fout gemaakt wordt natuurlijk ook ontzettend klein. Ja, Van Vaak gaf 2 uitstekende clinics voor, een mooie bal daar van House. Voor BS Leiden, voor de grote vereniging en alle coaches daar. En daar ging het veel over aanspeelbaar zijn en bewegen. En dat is dus de kunst. En dat is een knappe bal van Love. Op het randje van lopen. Maar ook eigenlijk is een lekkere actie. Ik had 8 minuten geen highlights om te noteren. Maar nu 2 achter elkaar. Eens kijken. De wedstrijd alsnog loskomt met Gregory. Love gaat de pachter tegen de vloer. De man met de rode schoenen. En ja, opgevangen. En wordt hij toegekend. Ja, dat wordt Van Dam. Ja, heel gedecideerd. En het publiek is boos. En eens kijken in de replay wat daar gebeurde. Aangeraakt. Ja. Martin, wat vind jij? Het was een 3-punter zelfs. Cyclebal. Martin Tom. Het is geen vrijworper. De fout wordt gemaakt in de beweging. En na de beweging maak je pas die stap voor de schot. Kijk, hier komt de fout. Bam. En dan pakt hij Tom een stap. En dan schiet hij pas. Dus dat is geen continuation situatie. Prik jij nou de droom zomaar door, Martin Hoekstra van ZZ Leiden? Ik prik de droom gewoon door. Vooruit.
Goed, Martin is neutraal waar mogelijk. Hoewel Rob Kneijnenburg het volgens mij anders ziet. Die hier altijd die is, bij ons zit de man van het blitztoernooi. Die is niet met mij eens, maar dat mag. Een van de beste supporters van Leiden, deze Rob. En hij doet ook veel voor de woningen van de spelers. Tijd om te schieten. Nou. Ai, het publiek wil wel. Het publiek wil heel graag. Ja, mensen staan op de business tribune. Gaat Leiden erop en erover. In ieder geval strakke defense, maar Gregory. Ja, die hebben we niet zoveel gezien deze wedstrijd, maar die man kan echt wel schieten. Dan is het voor en gaat hij meteen terugbetalen. Wacht even wijselijk. Ola dacht wel over de drie punten. En nu alsnog, ja, nu ga je natuurlijk schieten. Valt er bijna alsnog in. En dan is het Freddy die daar aandringt op Gregory. En ja, lopen. Hier dat schotje van Gregory met ijswater in zijn aderen. Ja, mooi die sfeer. Ja. Het publiek voelt natuurlijk aan dat het van hem zal moeten komen om Leiden er overheen te pushen. Want ai, wat gaat het moeizaam. En vooral aanvallend. Bij de rechterkant scoren. Nou, ik denk wel dat Tamaik van Landstede komt. 11e punt van Love. Hij is de eerste in dubbele cijfers bij Zorg en Zekerheid Leiden. Ja, ik ga er even een rondje langs de velden maken. Dat zal ik nog wel wat. Rotterdam basketbal. Tegen de Helder Suns zijn net aan het vierde kwart begonnen. Er staat een 62-46. En we gaan naar Weert, daar zal het wel bijna afgelopen zijn. Oh nee, dat is nog 3 minuten. Het is afgelopen. Het is 61-88 geworden. Het was dus 21-1. En daarna komt er een 40-87 overheen. Dus het is toch nog een ruim schoot, ruim verschil. Daar kunnen we nog eens wat eindscores van geven. Cashew Sherrill 24 punten. Pim de Vries 16, Steven Wessel 16, 15 rebounds. Matthew van Tongeren 16 punten, Roel van Overbeek 9, Daan Rozemuller 9. En Roel Aerts ook 11 rebounds. Groot verschil. Ik kon die time-out van Herman van der Belt wel begrijpen. Ik had hem eigenlijk wel verwacht toen het publiek ging staan. Om meteen het publiek maar weer even uit de wedstrijd te halen. Hoe dan ook, het is 7 punten verschil. We hebben nog 1 minuut 28 in het derde kwart te spelen. Ja, goed camerawerk weer van Remco Zandbergen. En Remco gaat ons even in beeld brengen, Martin. Nou, zullen we maar even zwaaien. Martin heeft het veel te druk met de statistieken. En we zoomen weer uit. En Landstede met de bal, met nog wel de voorsprong, 7 punten. Wat de Pachter doet, die komt erin. Rustig kijken. Schaft ernaar. Schotje, moeilijk balletje. Ja, over Ola heen. Dat valt ook niet mee natuurlijk. En daar is hij als een duveltje uit een doosje. Wie anders? Een Rudy, een Rafael, een Donovan, een De Jong. We hebben ook een tijdje niet gezien in de wedstrijd. 5 puntjes verschil tegen het einde van het vierde derde kwart. 8 punten voor De Jong. Mooi gestopt. Makkelijk naar binnen laten dribbelen. Ja. Silencing the crowd tot 2 keer toe. Gregory en... Ola! Tip in. 6 punten voor Alexandru. Er zit een difference in de shotklok van 4 seconden. Dus er bestaat nog een kans dat Leiden nog balbezit krijgt. Dat is natuurlijk niet als Zwolle scoort. Krijgt Leiden ook wel balbezit, maar dan gaat die klok natuurlijk gewoon doorlopen. Walker, een goede fake. En dan ook nog wel een goede pas, maar dan een blok van Freddy. En shotklok violation inderdaad. Ja, dan moet hij terug naar 4 seconden. Precies, het was ietsjes meer. Het was in ieder geval 3 of meer. Laat het daar op houden. Dan is het altijd weer de vraag, kan het scorebord in 10e terug? Of hoe gaat dat? Want nu is het op 0, dus ze gaan het inderdaad wat hoger zetten. De commissaris die zal dat misschien ook wel al die tijd goed in de gaten houden hebben. Terwijl ik hier oude teamgenoot op de tribune zie. Ook nog bij BS Leiden gespeeld.
Klaas Zandstra. Of zie ik het verkeerd? Met een karakteristieke kuif. Kan bijna niet missen. Ik zie hem zomaar hier op de business tribune zitten. Erg leuk. Nou, basketballendier uit de regio. Ja. 4 seconden. Ja, dat zou het moeten zijn. Ik weet niet wat de scheidsrechter nou staat te gebaren. Dat hij er weer terug moet of zo. Maar het is echt 4 seconden. Van Damme ziet toe op de wissels. Even tellen. Hoeveel staan er in het veld? Dat is allemaal goed. Oké, 4 seconden. Wat is de plan hier zo? En dan gaat Love denk ik gewoon zelf. En, oh, is er nog een P? Misschien een slimme fout. Was voor het schot. Ja, Landstede heeft ook nog een paar fouten te geven. Dus je hebt nu 1,4 seconden. Dus je kan misschien 1 dribbel maken. En dan moet hij echt wel erin zitten. Het kan. Dan gaat hij. Ja, te moeilijk. Nee. Oké. Publiek is er meteen bij aan het begin van het vierde kwart. De DJ van de Supersoundleider ook. En Rudy de Jong natuurlijk ook. Uit naar Ola. Die maakt een goede drive naar de Jong. Die moet eventjes kracht verzamelen. Om die enorme springveren op te laden. Dat doet hij goed. Gooit de ballen in 3 punten nog maar. En gaat Leiden dan nu erop en erover. We hoopten dat al even wat eerder in de wedstrijd. Dat lukte toen niet. En hier een 3 punten van Zwolle. Oeh, Daalman. Weer een 3. Weer mis en Ola. Daar is Love die de baseline weet te pakken. En in 1 punt nog. 1 punt nog gaat Zwolle helemaal instorten. Ze hadden de wedstrijd eigenlijk volledig onder controle. Leiden kwam er niet door. Zwolle had het aanvallend niet echt makkelijk. Maar toch eigenlijk controleerden zij de wedstrijd bijna lopen. En eerst de fout en toen pas het blok. Wordt er weer 2 maal voor Daalman, die toch handig is. Handige speler. Als je hem ziet, denk je, ja, is dat een topbasketballer? Ja, dus. Goed in het trekken van fouten. Hier die laatste lay-up van Love met een mooie hesitation. En dan heeft de pachter geen schijn van kans. Weer dat naar voren vallen. Zowel met het onderlichaam als het bovenlichaam. Heel apart, maar het gaat wel goed. En dit gaat ook goed voor Daalman. Ja, lijkt toch echt zijn gekozen, bewuste techniek te zijn. Niks met dat masker te maken om zo die vrije worpen erin te lepelen. Even weer een beetje lucht voor Landstede. Gekraakte paas komt toch terecht bij Verdi. Schotklok. Afgeblokt. De Jong maakt het te moeilijk.
Gregory. Mooie bal. Mooie driekwart time-out of niet. In ieder geval afgefloten. Kunnen wij nog even naar die bal kijken. Goeie break. Goed gezien. Een soort overstapje van House. Money. Nou, de boy is goed aan het vierde kwart en het is gewoon weer 6 punten. Kan je eigenlijk gewoon weer opnieuw beginnen. Het was even 1 punt, maar... Ja. Ja, volgend, eindelijk. Nu zit hij in de punten. Ja, 10 puntjes bij elkaar verzameld. Ook 10 voor de Jong. En 13 voor Love. Oh, goede stuur van Love. Wordt het een alley-oop? Gaat hij zelf? Wordt het een dunk? Oh, wat doet de Jong daar? Het leek alsof hij zoveel momentum had dat hij zijn eigen bal eruit tikte. Geen idee wat dat was. Wordt dat de beslissing? Wordt dat straks dan het fatale verschil tussen deze twee ploegen die elkaar weinig meer toegeven en eigenlijk gewoon met strijd proberen te winnen? House, contact gezocht en geblokt. Keurig blokje van Verdi. Ja, er zijn een aantal goede verdedigende acties al gemaakt, Verdi. Maar in de punten zit hij pas op 5. En dat is toch echt te weinig. Met wat moeite. De Jong geeft niet op. Dribbel, dribbel, dribbel. Naar de ring. En lukt niet. En dan tikt Ola hem denk ik uit. En hebben we hier nog die laatste actie van de Jong. Nee, dit was de andere kant. Dat blok. Ah, oké. Okay. Goeie blok van Verdi. Dan gaan we hier nog heel snel even kijken naar die actie. Naar de ring toe, die dus misging. Daar is het Love, die paast hem af. Een goede wissel van Vervaak om de Jong er even uit te halen. Die bal die springt er gewoon uit. Hele raar moment. Open lay-up van Woody de Jong. Ja, goede pick-and-roll met Daalman. Ja, ja, keurig fundamenteel basketbal. Het publiek begint te fluiten. Lijkt me wat vroeg. Ja. Nou. Ola, de elbow gaat er ook niet in. Goed inkomen vliegen van Clayton Verdi. En hij verdient ook balbezit. Het zal uit de tenen moeten komen, maar het kan nog wel natuurlijk. Ja, maar... Nog veel tijd. Gezien het wedstrijdbeeld zou je zeggen, ja, tot nu toe verdient Zwolle het op zich meer. Maar ja, het is nog heel lang te gaan. Dat was volgens mij een P voordat de tijd liep. Bij het innemen in ieder geval kreeg Schaftenaar daar de P. Voren met veel dribbles. Jumpshotje. Valt niet. Valt niet. En Dorsey Walker die solide speelt. Grote guard van Landstede. Ja, dat zien we niet. Niet heel zichtbaar. Nu dan misschien. Oef. Nou, dat was eigenlijk onzichtbaar, zullen we zeggen. Vroeger was het dan ring niet raken, alle punten kwijt. Op het pleintje bij ons. Schotje van Love. Het is overleven. Ja, 1,94 is de Dorsey Walker. Mooie lengte voor een point guard. Ja, ik denk dat hij ook meer gehaald is voor een 2-positie of zo. Dat Gregory en, Van Oostrom, en Schilder en Van Oostrom die eigenlijk die 1 moeten spelen. Ja, ja. Maar het is een speler die hoge pieken kent en diepe dalen. Ik bedoel, het is een wedstrijd die fantastisch is. Ja. Alles erin schiet zijn wedstrijden dat het gewoon helemaal niks is. Maar ja goed, het is wel lekker om zo'n speler natuurlijk te hebben die wat doet in ieder geval. Volgens mij heeft Van Oostrom heel weinig gespeeld, Martin. Ja, die is een beetje... 0 punten. Het is niet echt een scorende speler, maar heeft hij een lichte of zwaardere blessure. Van Dam ziet ook weer een of andere actie waar wij geen kijk op hebben. Ja, Van Oostrom gaat er nu in komen. Sorry Martin, jij dacht dat er iets anders aan de hand was dan er werd gefloten? Nou ja, het is gewoon een merkwaardige call. Ik bedoel, het is helemaal niet bij de bal, het is geen actie.
Ik zie ook niet dat Voorn daar met twee handen afzet of zo om zich vrij te lopen. En ik denk van ja, weet je, we hebben natuurlijk ooit wel eens gezegd van ja, game flow en we moeten 70% fluiten van wat we zien. Nou, dan denk ik dat je deze calls niet hoeft te maken. Maar goed, wie ben ik? De bal gaat redelijk goed rond bij Zwolle. Daar wel het druk op de baseline. En dus de bal van Leiden. Prima gedaan door Kirazi onder andere. Kan Leiden zich dan weer eens een keer oprichten met misschien een lekkere teamaanval. Of gewoon eens een keer op de vrije worplijn komen. Wat ook niet al te vaak gebeurt. Eigenlijk heel weinig gebeurt deze wedstrijd. En Ola, ja, die heeft dat dan wel. Op zich komt hij goed bij de basket. Zie hier mensen echt letterlijk de haren uit het hoofd trekken naast ons. Ja. Ik heb gelukkig niet zoveel haar, maar ik zou ze er ook uit kunnen trekken af en toe. Ik zag iemand met een mooie grijze kuis. Kuif de. Ja. Die wierp de handen. Hoe zeg je dat? Het hoofd in de handen. In de schoot. In ieder geval min 8. 4 minuten en 41. Ja, dat zag ik even stiekem onze statistieken bijgehouden door Peter. En 8 punten dus. 4,5 minuut. Leiden hangt in de wedstrijd. Kijken wat ze in die time-out hebben verzonnen. Kirazi, die even elleboogje erin zet op een nette manier. Daar gaat het niet om. Weet niet te scoren tegen de Pachter. Die heel ver van de basket en een hele verre barrel van voren die niks raakt. En dan was het een buck van Kirazi en nu krijgt Kirazi de P wel. Ja, en daar zit wel wat in, denk ik. Had hem al eerder kunnen krijgen. Wel goed natuurlijk dat je ja, je spierballen ook laat spreken als je het zo moeilijk hebt als ploeg. Dat is helemaal oké. Maar nu even afgestraft. Ja, gaat Leiden hier de eerste thuisnederlaag Leiden van dit hele seizoen? Dat is dan op zich geen schande dat je een keer thuis verliest en heel veel thuis wint. Maar de manier waarop is wat zorgelijk tot nu toe. Loopt gewoon ja, niet al te lekker. En dat is natuurlijk ook altijd de verdienste van je tegenstander. Ja, daar zijn we helemaal mee eens. Kijk eens hoe vrij die man weer kan aanleggen. Hele mooie aanval van Zwolle ook. Rustig de tijd genomen. Inderdaad, wide open voor House. En die komt op 19 punten. 21 al voor Daalman. Die dat ja, zo stilletjes zijn punten bij elkaar spottelt, die Daalman. Maar ondertussen, 40 punten hebben zij samen. En voren, dat is lekker een driepunter. Hij komt op 13. Die had je wel nodig hoor, want het gaat echt aanvallend zo moeizaam. 58 punten nu. Heel snel geschoten voor Gregory. En dan vraag je je af, als het richting de 3 minuten gaat, waarom pak je niet even 10 seconden extra Jordan Gregory? Nou, Leiden weer naar hol. Als Leiden elke minuut een keer scoort en elke minuut een stop maakt, dan komen ze nog heel dicht in de buurt. Daar gaat Fanny. Ja. Leiden Fanny, onzichtbaar. Komt pas op 8 punten, maar misschien is dit een big one. 5 punten. Wat is er nog mogelijk afgefloten? Door Van Dam, of was het de tafel die even om de aandacht vroeg? Ik denk dat de klok stilgezet werd. Hier zou ik dan altijd graag zien dat er ook gecommuniceerd wordt met de speaker en dat die het dan aan het publiek vertelt. Dat gebeurt eigenlijk in de DBL nooit.
Het is niet voor niks dat de speaker aan de jurytafel zit. Hij is dan wel geen jurylid, maar... Je ziet, het is de tijd. Volgens mij ook gewoon mededelen aan, als commissaris aan de speaker. En dan kun je het publiek wat meer van de wedstrijd laten genieten. Maar goed, Martin, dus de tijd moest worden teruggezet? Of, Ja, nadat er een score was van Leiden, liep de tijd niet door, werd stilgezet. En dat mag alleen in de laatste twee minuten. Of als de scheidsrechter fluit om hem stil te zetten. Dus hij liep nu gewoon niet door. Dus vandaar dat ze nu besluiten om er 4 seconden van af te halen en weer verder te gaan. Ja. Felle defense van de Jong. Opgelost door Dorsey Walker. Dat is Gregory. 5 seconden nog. Ja, nu heeft hij het niet door. Ja, eerst neemt hij te snel het schot en nu heeft hij het niet door. Maar toch nog Dagman bereikt. En voor en met de rebound. 5 puntjes. 5 puntjes. Overtime zou ook wel weer eens een keer leuk zijn. Dat is een tijd geleden. Love goed afgestopt met een moeilijke bal. Moeilijke bal. Love met een onmogelijke 3-punter. 64-60. Time-out Landstede. Logisch. Logisch dit. Publiek hangt hier aan het plafond. Ja, nog 2 minuten 19 te gaan. 20 verschil. Leiders zit op een 9-0 run. Die kwamen van 11 achter. Het wordt een spannende slotfase. Ik zal nog even kijken hoe de rest gaat. Van Limburg Den Bosch, dat weten we al, is 61-88. We hebben nog Rotterdam Basketbal tegen Den Helder Suns. Daar gaan ze, daar is het afgelopen, ziet het er naar uit. Met 72-55. Lage scoren. Dat zal wel kloppen, want ik zie de 4 periodestanden. Zet die 15 punten, Kanda 15 punten. Doort die 16, Halman 11. Kanda ook nog eens 9 punten, 5 rebounds. Weer een compleet goede stat voor die Kanda. 15 punten, 9 rebounds, 5 assists. Martin, als ik zeg Oredane Kanda MVP, wat zeg jij dan? Voor het seizoen bedoel je? Ja, die kans is wel aanwezig. Ik bedoel, hij heeft natuurlijk toch al 2 keer in de buzzer een club verslagen. 1 keer Leiden, 1 keer, vorige keer Ares Leeuwarden uit. En ja, hij is wel de motor van Rotterdam. En Rotterdam doet het goed. Wie zal het zeggen? Een beetje afhangen van wat hier gebeurt, of Rotterdam nog naar de 4e plaats gaat vandaag. Oh, goed gekraakt die bal. Maar Zwolle hardballen zit met 15 seconden. Dus die geweldige 3-punter. Eerst even uit mijn hoofd Jesse Voorn. En daarna in ieder geval Carrington Love uit het niets. Maakt hij er een 3-punter van. En daar is Gregory. Goed gedaan met Daalman. Heel makkelijk. Ja, gewoon die ballen ingelopen. Hij loopt gewoon die bucket in. Er staan 3 man van Leiden. Gewoon helemaal niks te doen. Kijk dan. Waar die vandaan komen, die achterste mensen. 4 punten. 4 punten, 2 minuten. Kan het nog? Ja, het kan nog qua tijd. Daar is het Veddy. Die net een schotje maakt. En dan is het voor. Een open bal. Open bal valt niet. En Kerazi. Uitstekend. Ja, voor en die moet heel veel alleen doen. Of die wil heel veel alleen. Dan kan ook de Jong even overgeslagen. Veddy uit de hoek. Mis. En weer de rebound. Oeh, die had de ring niet geraakt. Oh, discussie. Ja. Oh, van Sloten en van Bokhoven. Nou, ik denk dat die bal over de ring viel. Maar nog wel de zijkant van de ring raakte. Overleg. Oeh, Leiden verliest de bal. Is dit beslissend? We kunnen het altijd nog eens een keertje opzoeken in de replay, maar het zal niks aan de beslissing veranderen. De beslissing dat Zwolle hier de bal krijgt en gaat dit lukken in 8 seconden? Ja. Ja, nu gaat Zwolle natuurlijk de tijd benutten. Leiden nog lang niet in de, of nog niet in de penalty met 3 P's. Nee, Leiden moet ervoor zorgen dat ze in de penalty komen nu. Leiden doet niks, wil het uitverdedigen met 4 punten, maar is weinig Lopen. Tijd. Een voetje en geen reset meer geloof ik hè, tegenwoordig. Dat is afgeschaft. Oh, weet ik niet als hij de bal bewust geschopt. Ja, wel. Ja, 14 seconden. Ja. Ik dacht dat die regel anders was. Nee, inderdaad. 14. Ja. Ja. Dat is niet ongunstig natuurlijk. Het publiek gaat er nog een keer vol achter. En oh, wat doet hij hier? Wat doet Dorsey Walker daar? De bal fumbelen. Ja, hij kopt hem uit.
Nou, 1 minuut 12. Oeh, harde botsing. Harde botsing verloopt. Dat ik erger me mateloos aan dat soort fouten. Dat is puur ook om die man gewoon te blesseren. En dat heeft helemaal niks met basketbal te maken. Ja, komt hij voor jou nog speciaal, ja, Martin? Ja. Speciaal voor jou. Ja, boom. De pachter, hè? Even die knie erbij. Ja, ja, ja. Hij kan wel uitdelen, de pachter. Hij kan ook incasseren trouwens. Ja, ja, ja. Oh, de, niks te nadenken. No, no. Niks te nadenken. Het is meer een algemeenheid dat soort fouten gewoon veel harder aangepakt moeten worden. Ja. Dat is fair enough. Ja, wat kan Leiden nog met 4 punten? Gewoon voor de 2 punten op zich. Want je moet gewoon 2 keer scoren. Dus waarom niet met 2 punten? En die was denk ik nog aangeraakt of zwaar verdedigd. En in ieder geval... helemaal mis. En dan de tijd nemen. Franco House, wat ga je doen, jongen? Oh, wat een denkfout. En op zich ook helemaal in de sfeer, in de stijl van deze wedstrijd. 2 keer achter elkaar dat Zwolle de bal weggooit. En ze proberen het Leiden gewoon cadeau te doen. Ja, maar Leiden doet er bij dat eerste cadeautje, deed Leiden al helemaal niks. Het veel te snel gegaan voor de 3 punten. Je bedoelt, je kan ook gewoon voor een 2 punten gaan. Kijk, nu gaan we een hele lange aanval spelen. Ja. Je hebt een score. Nou, dit is prima. Oh, nee, dat is niet, ingaan, dat is niet prima. Nee. Jij was voor een makkelijker optie gegaan? Je moet veel sneller naar die basis gewoon gaan. Ik bedoel, Landstad heeft 2 P's daar, daar moet je het niet van hebben. Maar je moet gewoon veel sneller zijn. Begrijp jij waarom, is het dan dat voor een aardig in de wedstrijd zit, maar waarom eisen De Jong en Love die schoten niet veel meer op in de laatste recente minuten? Love had de ene laatste schot, dat was een airball. Dus, maar we spelen, kijk, dit kost zoveel tijd. Dan ga je kijken voor een screen, voor een 3-punter. Ja, die komt er niet. De bal gaat mis. Ja, en dan gaat er weer een heleboel tijd verloren. En gewoon 30 seconden, 4 punten achter voor Leiden. Dat, er zijn vreemdere dingen gebeurd. En oeh, wat moeite, maar wel opgelost. Gaat dit dan goed? Nee, gaat dat was de middenlijn. Oeh, en dan een peetje. En 2 maal, peetje van Vaddy op Walker. Ja, als deze erin gaan, ja, dan kan je het boek sluiten. Dan wordt het lastig. Dan zullen er nog time-outs komen. Beide teams hebben er nog 1. Foutenlast eigenlijk niet genoemd. Voor u Kirazi staat de traditie getrouw, zou je zeggen, op 4 P's. En ook de nummer 8 bij Landstede. En dat is dan... ja, dat is dan... nou, anyways. Die vrijworp gaat... Schaft ernaar. Mis. De eerste bal gaat mis. Schaft nog steeds 4 punten. Ja. Nou, als deze erin gaat, moet Vervaag een time-out nemen, denk ik. Bal is raak. Ja, dat gebeurt ook. Dan wordt de bal ook geadvanced naar de aanvalshelft. Ja, precies. Dan krijg je bij ter hoogte van de 3-puntslijn mag je de bal innemen. Maar 5 punten. Dus Leiden heeft het echt... aan zichzelf te danken en Landstede buiten de fouten van Leiden gewoon goed uit. Nu gooit Landstede 2 keer die bal weg. Maar ja, het heeft geen enkel effect gehad, want Leiden deed er ook niks mee. Die kwamen met een airball van Love en een 3 punt daarna heel veel screentjes van Voorn die ook misging. En de ring is niet opgezocht. Ik kan erop blijven hameren. In de eerste helft had Landstede 13 pace. In de tweede helft hebben ze geloof ik nu 4 of zo. 2 in het derde kwart, 2 in het vierde kwart. En dan denk ik van... het eerste kwart, de eerste helft ging nog een beetje naar de ring, maar gaat helemaal niet meer naar de ring. Nee. Al heel even genoemd, niet al lang geleden. Heel weinig vrije worpen voor Leiden eigenlijk in de hele wedstrijd, maar zeker in de tweede helft. De eerste helft hebben we daar in ieder geval Ola nog op de vrije worplijn gezien, herinner ik me. Vaddy op een gegeven moment. Maar live by the jump shot, die by the jump shot. Ja, en voorlopig is het eventjes... het laatste, daar die bal nog een keer van House die gewoon de boarding ingooit. Ai, ai, ai. Wat spanning hier, hè, mensen. Spanning vergoedt veel, zeker voor de neutrale toeschouwer. Leiden moet gaan scoren. Zwolle op 2 teamfouten. Ja, dus die kunnen op zich hakken wat ze willen. Ja, ik denk dat de supporters van Landstede die op de stream zitten te kijken... ook wel staan te genieten van deze wedstrijd. En ik denk dat Leiden gewoon de 2e plaats kwijtraakt aan New Heroes Den Bosch. En dat Landstede gewoon op 4 punten komt.
Ja, dat is een fout. Die bal wilde niet in. En dat had wel zomaar gekund van Love. En dan is het een P van Leiden en twee malen. En dan is het over met vijf zet punten. De herhaling is op. Dan komt die laatste actie nog een keer. Dan zie je toch gewoon dat daar al een fout gemaakt wordt. Lichamelijk stapt die verdediger er tegenaan. Dat gaan we en nog even in extra slow motion doen. Maar ik denk dat je wel een punt hebt. Dan krijg je die continuation niet meer. Even zien, dat doen we dan tussen de vrijworpen in als het mij allemaal lukt. Ja, dat gaat wel lukken. Nou, die vrijworp is raak. Hier krijgen we nog een keer die laatste actie. Hier. En die krijgt hij toch wel een zetje. Ja. Hij had misschien meer theater moeten spelen en wordt dus eigenlijk bestraft voor het eerlijk zijn. Die bal gaat er ook in. Dan is het nu 7 punten en is het over en uit. Nog deze zal voor de statistieken zijn. En de wedstrijd gaat dan toch een beetje uit met een anticlimax, want Leiden had wel een hele goede run. Kwamen tot 1 punt, meen ik. Deze bal gaat er ook niet in. 53-54. En dan is het Landstede Zwolle dat voor de tweede keer achter elkaar wint van Leiden. En Leiden verliest zijn eerste thuiswedstrijd van deze competitie. Genoeg om over na te praten, in ieder geval met de Paul van Vaart. Dus blijf bij ons, mensen. En we zullen ook nog aan de hand van de statistieken wat zeggen. En misschien wil Martin sowieso nog wel nu meteen ergens op inhaken. Nou ja, ik vind dat Leiden heeft... Kijk, Lansen heeft goed gespeeld. Daar valt niks op af te dingen. Ik vind dat Leiden het gewoon niet goed gedaan heeft. Leiden heeft te veel van buiten geschoten. We hebben zeker te veel naar die wedstrijden van het Nederlands team gekeken. Waarbij de Italianen en de Kroaten meer driepunters namen dan tweepunters. Leiden heeft erin niet aangevallen. Zwolle had de fouten los in de eerste helft. Daar is in de tweede helft niks mee gedaan. Er zijn geloof ik 4 P's gemaakt door Zwolle na de rust. Omdat Leiden gewoon alleen voor het schot ging. En dat is gewoon tactisch gewoon niet slim. En dat had anders gemoeten. Duidelijke woorden van de Nestor Martin Hoekstra. Wij gaan even ademhalen. Gedag zeggen tegen wat mensen. En dan blijf bij ons als wij. Ah!
Goed, Herman, welkom dat je er bent. Gefeliciteerd met de overwinning. Je bent grieperig, dus we zullen het kort houden. Wat is je reactie op deze wedstrijd? Nou, dat we blij zijn dat we gewonnen hebben. Dat hebben nog niet zoveel teams hier gedaan. En ook met de manier van spelen van mijn ploeg. Ik vind dat we goed gespeeld hebben. Ik vind dat we prima met elkaar gespeeld hebben. Goed plan. De fast breaks eruit proberen te houden. En voor een groot deel denk ik dat ze wel gecontroleerd. Ja, ik vond jullie ploeg goed spelen. Maakte, strafte de fouten van Leiden goed af. Op het laatst werd het nog even een beetje spannend doordat twee ballen de tribune in verdwenen. Ik denk dat je daar ook niet zo blij mee bent. Maar goed, je wint hier gewoon. Je blijft nog steeds op de vierde plaats staan. Je loopt wel in Leiden. Dat was de eerste thuisnederlaag van Leiden. Wat denk je dat er nog in dit vat zit? Is er nog veel groei in de ploeg? Nou, ik vind dat we groei doormaken de laatste weken. We hebben twee weken geleden 3 keer in de week gespeeld met tegen Groningen. Ook daar zag ik progressie naarmate dat we de wedstrijden speelden. Olaf doet weer mee. Olaf Schaftena, die is lange tijd ook geblesseerd geweest. Dit was vandaag zijn eerste wedstrijd. Weer. We staan op 7 nederlagen. We kregen Leiden nog bij ons thuis. We kregen Den Bosch nog uit en thuis. Dus we hebben alles in eigen hand. Ja, nee. En je probeert natuurlijk Forward Lease achter je te houden. Want die hebben vanavond ook gewonnen. Ja, wij kijken vooral naar boven. Ja, dat zou ik ook doen natuurlijk. Want je wil natuurlijk niet vierde worden. Maar moet je in de play-off zeggen? Nou, wij denken niet. We denken aan wat we wel willen. En gewoon zo goed mogelijk basketbal spelen. En zoveel mogelijk wedstrijden winnen. Ja, ik vond je twee Amerikanen, Daalman en House, in de eerste helft erg goed spelen. Die kwamen ook heel goed vrij in die pick-and-rolls. Misschien dat Leiden daar slecht op verdedigd heeft, daar wil ik niks over zeggen. Maar dat heb je wel goed uitgespeeld. Ja, dat vond ik ook. Ik vond dat hun gewoon een goede wedstrijd speelden. En ook dominant waren. En eigenlijk hadden ze toch wel meer schoten mogen krijgen, wat mij betreft. Ja. Van Oostrom speelde in het begin van het seizoen wel heel erg sterk met veel assists. Die is een beetje met de terugkeer van Schilder misschien wat minder gaan spelen? Nou ja, Mike is geblesseerd geweest tot aan januari. En toen hebben we ervoor gekozen om Mike heel veel minuten niet te geven, maar in elk geval wedstrijd klaar te krijgen. Dus na zijn minuten zijn we wat naar beneden, maar Mike speelt wat meer. En uiteindelijk gaat het om dat je een bijdrage levert, dat het team presteert. En uiteindelijk winnen we onze wedstrijden. En of iemand nou 10, 15 of 20 minuten speelt, dat doet er voor mij niet zo heel veel toe. Nee, je hebt ook spelers die dat volgens mij ook wel inzien, dat ze graag met als team willen spelen. Ja. En dat er, voor mij las ik dat ook ergens in een verhaal met een van de spelers. Teamconcept is belangrijk. Maar jij kiest ook altijd die Amerikanen zelf? Of is dat niet zo? Ja, dat doen we met een aantal mensen. We hebben management bij ons en Mark. We zijn met z'n drieën. En dat doen we heel zorgvuldig. Ja, nou ja, ik vind dat jullie in ieder jaar wel goede Amerikanen halen. Nou, we hebben goede spelers in mijn beleving. Ik weet niet of je Amerikaan bent of Engelsman of Nederland, daar hoeft voor mij niet zo heel veel uit te maken. Voeg iets toe waardoor je ons helpt winnen. En ik denk dat prima lukt. Ja, nou, oké. Je wil er vandoor. Ik snap ook wel dat je snel naar bed wil. Ik wil naar bed. Dus, want je zweet hier ook helemaal. Bedankt. En tot in de play-offs misschien. Weer zo'n serie als vorig jaar.
Volgens mij kunnen we beginnen. Paul, eerste thuisnederlaag van Zorg en Zekerheid Leiden in dit seizoen. Wat is jouw reactie op deze wedstrijd? Spijtige nederlaag en slecht begonnen aan de wedstrijd. Ik denk dat we van in het begin wat achter de feiten aanlopen, vooral de eerste kwart. 12-22. Mm-hmm. Scoren zelf niet, geven te gemakkelijke scores weg. dan naar de rust toe vechten we terug. Maar ik denk dat we vandaag collectief niet zeer goed in de wedstrijd zaten. Maar vooral voor mij het begin van de wedstrijd. En ik zeg niet dat er geen wil was om energie te hebben. Mm-hmm. Maar we hebben dat nu twee keer voor dat we uit de break komen. En dat we eigenlijk niet hetzelfde spel brengen. En dat is geen verwijt aan geen enkel van mijn spelers. Maar dat is een constatatie. En het is natuurlijk heel spijtig dat we die wedstrijd hier vandaag voor eigen publiek verliezen. Ja. Ja. Heeft het ook misschien iets te maken met het feit dat drie spelers twee weken weg geweest zijn? Maar, uiteraard, dat mag geen excuus zijn, maar het is uiteraard zo. Dat is dat je drie spelers mist. Ik vind dat wij dat goed opgevangen hebben tijdens de break. Met die twee oefenwedstrijden tegen Willebroek, mm-hmm. waar dat, iedereen zijn job heeft gedaan. Langs de andere kant, die drie spelers die hebben in een andere sfeer, een andere ploeg, een andere familie, hebben die geleefd. Mm-hmm. Een iets andere rol ook, denk ik, dan in deze ploeg. Ja, en dat is toch altijd een beetje aanpikken. Ik zeg nog, het mag geen excuus zijn. Maar die jongens hebben twee dagen meegetraind. En misschien kan dat, maar dat mag geen excuus zijn. Nee. Maar natuurlijk, ideaal is dat niet. Zeker, je stopt met een zeer goede wedstrijd hier thuis tegen Den Bosch. Met heel veel ritme, heel veel ploegspel. Ja, en ik vond vandaag het ploegspel en het balritme iets minder. Mm-hmm. Ja, ik wil eigenlijk op twee punten even inhaken over deze wedstrijd. Ja. Ten eerste het gigantische aantal driepuntschoten wat er genomen werd. Ik zag in de eerste helft Zwolle op 13 pace staan. Ik denk de tweede helft ga je natuurlijk proberen daar wat meer pace uit te krijgen. En tot mijn verbazing werd er veel driepunters geschoten en ging men bijna niet naar de ring. Heeft Zwolle bijna geen fouten gemaakt na de rust? Nee, dat is een correcte vaststelling. Wij schieten 7 op 13 vrijworpen. Ja, dat was ook niet best. Ja, maar tweede helft is dus, veel te weinig. Heeft wat te maken met. Ja, het is natuurlijk zo. Wat heeft Zwolle gedaan? Ze hebben, hoe moet ik zeggen, de ruimte goed afgenomen. Ja. En je krijgt natuurlijk drie punters en we hebben die ook gekregen. Maar ja, we schieten 7 op 28. Ja, als je ze krijgt en je neemt ze niet, ja, dan komt er helemaal niks. Nee, ik denk misschien dat we, maar dat gebeurt altijd, hè, twee of drie geforceerd hebben, dat heeft Zwolle ook. Ja, Zwolle heeft duidelijk iets gegeven en iets proberen af te nemen. Ja. En ze hebben vooral in mijn ogen de ruimte verkleind. En daardoor hebben we die driepuntspogingen. Maar 28 is misschien veel, maar oké, van de 69 shots, we hebben nog altijd 41 tweepunters. Ja, ook wat is het, aan 43% afwerk. Ja, ik moest een beetje denken aan die wedstrijd die het Nederlands team speelde afgelopen week. Waarbij zowel Kroatië als Italië meer driepunters gingen schieten dan tweepunters. Maar goed, dat is tegen het Nederlands team en die geven die driepunters toch weg. Wat ik bij Zwolle wel goed vond, of althans waar misschien dan verdedigend niet goed op geacteerd werd door je ploeg. Waren die pick-and-rolls waarbij vooral Daalman echt vrije lay-ups kon lopen in traffic. Ja, daar hebben we slecht op verdedigd. Ik had wel mijn ploeg verwittigd. Kijk, Daalman, is dat een center of is dat geen center? Dat is wel een speler die zeer goed finisht. Ganse competitie aan 64%. En nu hier vandaag aan 75%. Schiet geen drie punten, schiet niet buitenuit. Maar ja, post ook niet op. Nee. Het is allemaal on the move. Dat is zo'n zeer gevaarlijke cutter.
En ik had dat ook gezegd. Dus het minste dat hij in die pick and rolls dived en hij krijgt de bal, hij gaat gewoon naar de basket. Ja. En hier hebben we niet goed op verdedigd, terecht. Ja, want hun grote jongens, de realisten, scoren te veel. House scoort er 19, Dalman scoort er 23. En dan zelfs de eerste helft scoort Pachter er 9. Die heeft hem op plaats van ook. Dus, ja. En dan het moment dat we terugkomen, hebben we dan die 2 of 3 scorers van Gregory natuurlijk. Maar ja, voor mij, oké, we geven er 71. Misschien met die fouten die je op plaats moet maken, zijn het er geen 70. Mm-hmm. Dus dat kun je nog allemaal een beetje langs de ene kant bekijken. Maar we hebben 64 punten thuis. En dat is uiteraard te weinig. Ja, zo ongeveer 20 te weinig, denk ik. Dus het schema is natuurlijk lekker volgepropt. Dinsdag beker bij Den Bosch, donderdag naar Leeuwarden, de zaterdag tegen Donar. En de week erop gaan we er ook nog eens even 3 spelen. Het is toch een soort NBA-schema, zullen we maar zeggen. Ja. Hoe houden de spelers zich? Hoe kijken de spelers daar tegenaan en jezelf? De spelers kijken daar en ik denk dat normaal is in de tijd dat ik speler was ook. Hoe meer je kunt spelen, hoe liever dat je dat hebt. Mm-hmm. Het enige dat is, je traint minder. Maar iedereen wil spelen. He, daarvoor doe je het. Ja. Het is ook voor de meesten hun beroep. Het enige is dat een bepaald ritme is waar dat je moet inkomen. Nu was het de ritme van zaterdag spelen, ganse week trainen. Nu is het de ritme van spelen, wedstrijd voorbereiden, spelen, wedstrijd voorbereiden, spelen. Dus dat is natuurlijk een verschil. Maar plus de verplaatsingen er misschien bij. Maar voor de rest vind ik... heb ik daar geen probleem mee. Nee, en ook zeker de spelers niet, daar ben ik van overtuigd. Er is niemand die klaagt van, we moeten te veel wedstrijden spelen. Nee, nee. Er zal misschien al ooit eens iemand klagen van, wij moeten echt veel trainen en hard trainen. Maar om wedstrijden te spelen, zullen we niet veel horen klagen, denk ik. Nee, goed. Ja, we hebben natuurlijk voor de kerst hier een keer zitten praten. En toen zeiden we ook van, 11 wedstrijden voor de kerst en 21 na de kerst. En beker na de kerst en playoff na de kerst. Dat het wel gewoon, dat het gewoon niet in balans is, het schema. De verdeling had misschien iets beter kunnen zijn natuurlijk. Dat is iets anders. Hè. Voor ons is toch, hoe moet ik zeggen, wat dat misschien voor ons lastig is, om die knop om te draaien van competitie naar beker. Die dat daar in één keer tussen komt. Ik denk als dat allemaal een klein beetje had verdeeld geweest, dat iets beter had geweest. Hè. Ja. Voor de kerst speel je 1 keer per week. En nu speel je 11 wedstrijden op 4 weken. Ja. Ja, het is een behoorlijk verschil. Ik denk dat we het hierbij kunnen laten, okay. Paul. Ik zou zeggen, sterkte met verwerken en op naar de volgende wedstrijd gewoon. Dan gaan we weer bekeren dinsdag. Ik denk dat dinsdag. Het zo moet hieruit leren. En hetgeen dat ik ook gezegd heb, ik vind dat belangrijk is. We hebben al heel goede dingen gedaan en dat doen we allemaal samen. En we hebben nu verloren en dat doen we ook allemaal samen. Ja, precies. Mooi woord. Dankjewel.
infinite power. Let's go.
watching seasons change. Our roads were lined with adventure.